Ja, dat zie ik wel zitten, ja. Ik hou er Auto's wel van. weg? Ja, ik weet niet of de winkeliers daarmee akkoord gaan, maar het lijkt me wel beter om hier een autovrije zone van te maken, ja. Ja, waarom? Rustiger, hè. Dus je kan hier dan rustiger zitten en dan heb je dus geen last van al het lawaai en de stank van de auto's. Het ziet er heel leuk uit. Als het maar gerealiseerd wordt, hè? Ik vind het een beetje gezellig worden dan. En dat maakt de mensen ook een beetje plezierig, denk ik. Wij gaan, net je gefietst hebt of je gaat de boodschap doen en je drinkt even iets en dan ga je weer naar huis. Ik heb mijn eigen huiskamer, hè?